Ik ben David. Ik kom uit Prinsen. En we zijn hier even lekker aan het feesten. Het is best wel gezellig. Maar ik ben wat misselijke laaier om me heen. Een misselijke kop met een keer zinwechsel maken. Nou, moet je hem nog wat vertellen? Ja, ik ben zijn baas. Nou, wat dat er nog weer op? Ik doe het direct wel gezellig. Erik de Jong. Ik vind het niet zo vinden nog. Ik ben Erwin Verwier. Ik ben hier in Poont bij van de winkel aan Merken. En dan zou ik nog zien kunnen hebben de spulletjes hierin. Oh, dat heb ik geslaagd. En dan zit ze op mijn mullen. Nee, daar vond ik er nog één voor, maar ik ben dat er het wat. Want tot nu toe hebben we zeker geslaagd. En ik ga nog werken hekt. Dat kan toch? Ze praten al wat zien, dus dat is net te zien.